welcome. This is the energy vibration lesson for the Stier Sun, Moon, Horizon sign. It is the month of April. April, I have 5 weken. Het is een lucht energy month. Dat betekent dat communicatie, heel veel communicatie dat komt op. Okay, dames, you have an issue with a fifth grade of Scorpionature, and you word successful over this issue. Whatever the issue that you have met a fifth grade of Scorpionature person, you word successful over this issue. There is geen vraag here over success. You word successful. As you have a legal issue, sommige van jullie dames met een deceptive person, a deceptive situatie, je overkomt dus ook. The energy of the sun is here. Laat je even zien dat whatever moeilijkheden dat je heeft, overkomt je het ook. Okay? Je komt uit of dat moeilijke tijd in je leven en op goede voet. Sommige van jullie hebben verdriet over een situatie. En je succesvol overkomt some verdrietige situatie dat is gebeurd in je leven in de eerste en tweede week. Je ziet dat deze verdriet, je komt het best wel over. Goed nieuws komt in over geld, whatever this issue en de situatie is, family geld. Nieuws komt in dat je krijgt some geld van opa of oma of dat soort van ding. Het tower moment komt down voor vrienden. Dus sommige van jullie komen achter deceptiveness dat is gespeeld met vrienden. Dus het tower moment komt voor vrienden. Waar de eind van relatie. Sommige van jullie gaat even terug naar huis. Of gaat even samen gaan wonen met je familie. Of je gaat even samen wonen. Je wordt te vragen door iemand anders om samen te gaan wonen. En dat is best wel voor jullie. Oké, echt met de tijd nou is best wel. Your financial stability wordt good. Maakt niet uit wat gebeurt rond jou. Je zal nooit ondergaan. Alles wordt gebalanceerd uit. Mensen beginnen om te zien. Positive emotions comes in voor jullie especially. In de laatste 3 weken, oké? Dus financially, alles wat je hebt nodig, komt naar jou naartoe, oké? Now, there is een situatie waar heel veel van jullie proberen om te werken. Je probeert je familie te beschermen en de family situatie even aan te werken. En ex komt terug in je leven en je probeert even te zien als je wil deze persoon terug of niet. Ik zie geluk is hier, maar de zorgen, heel veel zorgen is hier over geld voor sommige van jullie en especially voor de mannen. Mannen hebben heel veel zorgen wanneer het komt op de financial stability. Dan zien wij dat de waarheid komt uit. De energie van de sun is hier en het is best wel goed. Ik zie dat mensen gaan even samen gaan werken. Familie, vrienden, samen gaan werken om issues en situatie a resolution. Nou, sommige van jullie komen achter de leugens van een vuur-energie mens en de waarheid is boven water gekomen. Omdat hier zien wij de waarheid komt even boven water over een deceptive situatie. Wat een fire sign man heeft gedaan. Nou, daar zijn 2 energie van een young fire sign person en een oud fire sign person. En some logens en deceptiveness wat ze hebben gedaan. Dus realiseer wat is hier en wat speelt voor jullie. Nou, als we bekijken, ik zie dat een oude liefde komt terug. En deze oude liefde brengt je uit of moeilijke situatie. Maar toch beschermt jezelf van deze persoon. Ik zie die energie van je bent niet blind in deze relatie. Je ogen zijn open. En ik zie multiple informatie komt naar jou naartoe. Sommige van jullie, het is zorgzaamheid. Maar het is gewoon dat je overzorgt. En dat is in de eerste 3 weken. Wat zie ik is dat jullie vrouw beschermt jezelf. Jullie vrouw zit jezelf te beschermen omdat je bent verdriet over een ex-liefde dat wil
echt terugkomen en je maakt je zorgen over je family. Sommigen van jullie wil family issues, even werken aan bepaalde family issues. En het heeft mee te maken met je kind. Dat is de visgreep of Scorpionnetje. En ik zie dat deze kind komt uit of een moeilijke situatie. En het gaat goed komen voor deze kind. Als we kijken aan de eind van de derde week gaat tot de vierde week en de vijfde week. Wat we zien hier is dat een legal issue komt op aan een fire sign mensen. Is dus je kind of je partner. Omdat die komt achter dat deze kind heeft gewerkt met anderen. On some deceptiveness en het komt boven water. De waarheid komt over je vrienden. En de conflicts that was creëerd en de deceptiveness that is gespeeld. Ik zie sommigen van jullie zijn blij om te weten precies de logens en deceptiveness van een vuursign energy mens. Is een oude man, 50 jaar of zo. En je overkomt een deceptive situatie dat is gespeeld met deze man. Deze man had heel veel problemen gecreëerd. Ik zie de overkomst van de situatie, maar ik zie dat ook sommige van jullie moeten beslissingen maken over een auto. Sommige van jullie krijgen heel veel informatie over je kind. Als je kind is een fire sign person. Heel veel conflicts dat je kind is in. Nou, de geheim komt uit over een young fire sign person en een oude fire sign person. En de conflicts dat ze creëren. En ze werken samen. En ik zie dat de rechter komt op aan deze twee mensen. Omdat er is geen succes voor deze twee mensen. Want de waarheid is nou boven water gekomen over zijn leugens en deceptiveness wat ze hebben gedaan. En creëer. En ik zie dat jullie stiermensen is victorious hier overgekomen. Nou, ik zie dat sommige van jullie realiseert dat ik ken je kind of je kind en zijn vrienden have logens gecreëerd over een auto. En nu, je bent niet zo verdrietig omdat de auto komt toch even bij jullie. En jullie mannen hebben iets mee te maken waar je ziet precies wat deze young fire sign persoon met deze oude man gedaan. Dus sommige van jullie misschien komt achter dat je kind, dat is een young fire sign person, is samen gegaan met je vriend. En dat is echt, je gaat een beslissing hier maken. Zo het zegt, ja, dit heb ik niet verwacht van jullie, weet je. Dat is echt zo'n verdrietige vanwege dat sommige van jullie man hebben uitgevonden dat je kind, je dochter of je zoon is in aanraking gegaan met je vriend. En is een oude persoon. En weet je, je hebt gewoon vechtpartij met je vriend omdat je zegt, hey, het is mijn dochter, je kan haar van ze zo jong is, hoe kan je dat doen? Dus ik zie echt conflicts tussen u en een fire sign, een vriend van jou, waar je realiseert dat je jonge kind, dat is een fire sign ook, is in aanraking gekomen met deze man. Daar ben je niet zo blij om in. De raad van Fortune is hier en dit geeft een nieuw start. Een nieuw start voor heel veel van jullie. De raad van Fortune is waar Fortune komt op. Geluk komt op voor jullie. Nou, ik zie verdriet over een situatie met een auto. Misschien moeten jullie gaan kiezen als je gaat een nieuwe auto kopen of je gaat een reparatie aan je auto gaan doen. Oké, dus dat komt op. Ik zie heel veel van jullie hebben het moeilijk. Maar je probeert balance in de family om te brengen. Je probeert aan te werken om een situatie in de family. En je hebt het best wel moeilijk, maar je probeert het toch om te doen. Ik zie je zit jezelf te beschermen van dat je komt niet in moeilijkheden. En je zit jezelf te beschermen. Oké, en je werkt samen met anderen om zodra je komt niet in financiële moeilijkheden. En het gaat je best wel lukken. Oké, dus je werkt samen met anderen. Ik zie dat nieuwe liefde komt in. En ik zie dat sommige van jullie vrouw een kind komt offeren liefde en een apology. Oké, naar een deceptive situatie wat is gebeurd. En
je zit jezelf te beschermd omdat je was zo verdrietig over wat is gebeurd. Je wordt succesvol over een deceptive situatie with a young fire sign person. Deze fire sign person hebben some deceptive situatie gedaan. Sommige van jullie gaat vooruit gaan in het leven. Je wordt succes over een situatie, een conflict. En je gaat vooruit gaan in het leven. De leugens en deceptiveness over een jong, een oude. Ik ken je Nicky en je broer en een Nicky of een neef. However, this is gespeeld. Je gaat echt overkomen deze deceptive situatie dat is gespeeld. Whatever je besloten in de eerste week te doen, het is een ja. Dat is de enige week, de eerste week en de tweede week. Het is een ja. Nou, de waarheid komt, de energie van, zoiets als de deity komt, de major arcana komt, om te laten zien de weg dat je moet op. Oké, en dit is best wel goed, om de informatie komt best wel in. Sommige van jullie komen af van de negatieve van anderen. Is zoiets als een balance komt in. Is het een balance van de rechter of mensen van bovenop of zo? De balance komt in nou omdat ze hebben achtergevonden de deceptiveness that was created by deceptive mensen. En in de vierde week komt het even los. En je overkomt een situatie met een fire sign persoon. Dus er is heel veel dat gaat gebeuren in deze maand. Ga even kijken om de algemeen bericht. Omdat de algemeen bericht geeft jullie ook meer informatie. Oké? Verdriet. Family verdriet waar ik ken gewoon dat iemand in de familie is ziek, kom op in de eerste week. Dus verdriet met de family. En maakt niet uit, geen dood, de persoon komt goed af, oké? Dus is gewoon family verdriet en laat het daar even. Tweede week, ik zie balance komen in en een nieuw offer komt voor sommige van jullie. This is zeer positief. Is this an offer of work en nog een work of een offer of een nieuwe business of een offer of een nieuwe start in een relatie. Omdat ik zie iemand van de verleden komt terug. Ik zie heel veel informatie over geld, waar sommige van jullie misschien gaat even denken om een mogelijkheid om meer financial stability in your world. En dat is best wel goed in de. En in de vierde week, ik zie een einde naar vriendschap. Vanwege door sommige van jullie hebben achtergekomen iets over een vriend of een vriendin. En ik zie de einde van een vriendschap in de vierde week. Voor jullie mannen, ik zie je krijgt een nieuwe start. Vanwege door dat er was some issue met de kinderen en een vriend. Voor sommige van jullie, je komt achter een nieuwe manier om situatie, issues op te lossen. Omdat de vierde week je bent introvert. Je ging even stilte en je komt achter een oplossing voor whatever issue en situatie dat is in je leven. Dus nogmaals, de eerste week voor jullie is de energie van de lucht. Niet vergeten, lucht. Het is goed met communicatie in de eerste week. De tweede week is een goed positive energy. This is a good week voor jou. Het is de energie van balance, het is een aarde energy. En dat is positief. In de middel en de center van de maand is daar geheim dat je krijgt gehoord over anderen. Anderen dat zit je teken te spelen. En dan heb je de energie van a tower moment. Iets verlaat je leven, whatever the issue en de situatie is. Ik zie dat jullie vrouw zit je kinderen te beschermen en mensen van je familie af te krijgen. En in de laatste weken heb je de energie van informatie. Je gaat even voor jezelf even bekijken een situatie en het is gelukt. Nou, dames en heren, ik moet je wensen een zeer fijne, krachtige maand. Namaste, tot volgende keer.